Het bouwen van een nij Tialf wordt volle goedkeper. Gaat eerst om 106 miljoen euro. De provincie meent het nou van 81 miljoen bouwen te kennen. Tialf moet verbouwd worden aan een topsporthal met 2 ijsbanen. Provinciale steden en het Rijk moeten nog besluiten over hoeveel yield ze bijdragen. Bij de ondernemingsrieën van de gemeente Smellingenlaan is niet bekend door een sfeer van intimidatie en pesterij op de werkvlier. Alleen nog van een tal arbeidsconflicten weer de OR op te hechten. Vanwege de bericht naar een angstcultuur op het Drachtster gemeentehuis is er joen een spoeddebat in de rieën. De basketballers van Aris hebben juist de tweede wedstrijd in de play-offs woen van Landstede Zwolle. Aris moet nu nog 1 wedstrijd in de beste van 4 winnen om terug te gaan naar de hele finale om het Nederlands kampioenschap. Dat kind 10 jong in Ljouwert. Ben van groep Zonnenacht heeft van de morgen in Ljouwert meedien aan een saneemd allergiefestijn. Hield iets meer Ben haar les van een allergie en kennen daar toch net alles eten. Studenten van Hogeschool van Hal ontwikkelen producten speciaal voor deze doelgroep. Joen en vannacht zo'n graden, mogelijk een bui. Morgen bewolkt, meest droog, ongeveer 12 graden.